Terus kau ni. Hallo. Hallo. Untung. Litau. Okay, is Litau. Tengah siapa ibu rumah turun saya? CPR bangun, CPR. Ya. 1, 2, CPR. Kau jangan miyop. Sorry Lito. Ahoy. Waar mijn mensen? Vraag gewoon niet zit. Wie moet niet penalty vat? Kan ik het vat? Ahoy, nee, hij is penalty. Hij is penalty. Hij is penalty. Nee, Balil, ik nog hier go. Als je niet zit. Vraag niet zit zoals mij. Hitterik man. Hitterik mij bro. Hitterik gewoon. Klaar, hitterik. Als nog niet toe. Klaar. Yo, go al te weer. Oké.